De ChristenUnie vindt vrijheid van onderwijs ik heel belangrijk. Dat is landelijk zo, dat vinden we hier in de gemeente ik. De ouders moeten de keus hebben om een school te kiezen die past bij hun identiteit en bij hun uitzoeging. De gemeente is verantwoordelijk voor goede schoolgebouwen. Uw gemeente was ik daar ook voor inzetten. Er is een IHP, Integraal Huisvestingsplan. En dat ziet er op zich ook heel goed uit. En de ChristenUnie wilde er graag aan meewerken, aan meebouwen, dat die plannen in het IHP ook uitvoerbaar binnen. We hopen dan ook daar in mei en wander goede onderwijsgebouwen in de gemeente Opsterloon realiseren te kunnen. Er is in de gemeente ook sprake van krimp, waar het gaat om leerlingenaantallen. En dat kan in sommige dorpen tot problemen leiden. De ChristenUnie vindt dat de mensen daar in de dorpen zelf de keuzes meisje moeten en de ruimte gaan maken om keuzes te maken hoe het onderwijs in die dorpen er dan uitzien moet. Ik in relatie met de vrijheid van onderwijs. En als er breed draagvlak voor is, dan moet er goede oplossingen voor te vinden wijzen. En daar zal de ChristenUnie dan ook aan mij werken. We hebben per jaar alleen een debat gehad in de Rie over de eerbestelling van de winkels op Snijn. De ChristenUnie had mij een dag een andere christelijke partij zien stemt. Wij ben er ik poer op zien dat de winkels op Snijn hier binnen. We hadden net zien horen kind, maar wij willen nou wel dat we goed jaren litten en ik een helder goed jaren litten dat wij net gaan willen dat het verplicht wordt om de winkels op Snijn hier te stellen. Meestal moet het vrij zijn. Wij vinden ook dat iedereen, uit die nog christen binnen of net, een rustpunt hamert in het leven. We zijn een fractie daarin heel wat geïnteresseerd. We hebben ouderen zwaar ik heug in de vaandel staan. We hebben zelfs in het verkiezingsprogramma hebben we opgenomen dat we daar heel wat mee behebben binnen en dat we daar ik graag de nodige zwaardig ik vanuit de politiek aan verliezen willen. Ja, als ik zoek naar de lijsten van hoeveel activiteiten draaien dankzij vrijwilligers, nou, dan hebben we wel eens dat beetje extra totaal met. We gaan eigenlijk elke dag wel vrijwilligers nodig. Ja. Ik dacht dit al een paar jaar, sinds november hier. Maar eigenlijk heb ik nooit de vacature stap gehad. Ik wil nog graag even een oproep doen aan de kijkers. Van mensen, als je hem daar behoefte aan hebt, ik om zelf wat onder de mensen te werken. En om wat te budgetten voor andere mensen en dan vooral voor de oudere mensen. Meld je hem alsjeblieft spontaan aan bij Zuid-Eerstzorg. Want er is altijd behoefte aan vrijwilligers. En het is geweldig mooi om deze mensen ik tot nog aan het voer te werken. En om te een beetje extra te aan dat extra wat ik zo mooi in die namen zet. Dankjewel. Recreatie en toerisme is voor de ChristenUnie heel belangrijk. We vinden het prachtig dat veel mensen hier zomers en 's winters heen komen om te genieten van de mooie natuur. Mensen die hier komen voor een dagje of voor langere tijd kunnen terecht op onze prachtige campings, op onze mooie bosgebieden, maar ook op ons vaarwater. ChristenUnie wil ervoor zorgen dat ook naar de toekomst toe deze voorzieningen blijven in Opsterland. Maar de ChristenUnie vindt het heel belangrijk dat elk kind veilig kan opgroeien. Elk kind heeft recht op een veilige toekomst. De ChristenUnie wil zich er hard voor maken. De ChristenUnie wil de kracht van het gezin en het netwerk van het gezin vergroten, verbreden, zich daarvoor inzetten. Proberen om kinderen een veilig thuis te laten geven. Maar als het even niet lukt en er is jeugdhulp nodig, willen we om de mensen heen gaan staan. Willen we helpen, willen we zorgen dat het beter gaat. Maar we gaan niet kijken naar de financiën, maar we gaan kijken naar het individu.
en naar de achtergrond. Het is vandaag een prachtige winterdag met een heerlijk zonnetje. En als we het zonnetje hebben, dan denken we ook aan wat u hier ziet, zonnepanelen. En als we denken aan zonnepanelen, denken we aan duurzaamheid. Duurzaamheid, klimaat, milieu, een zeer belangrijk punt voor de ChristenUnie. Wij willen graag in de komende periode, als wij het tenminste ook voor het zeggen mogen krijgen, dan willen wij graag heel erg inzetten op die duurzaamheid. Wij vinden dat er zo min mogelijk met aardgas moet worden gewerkt, zo min mogelijk worden aangesloten op aardgas. En dat we ook steeds meer gaan naar nul op de meter. Dat is ook voor huishoudens is dat buitengewoon interessant financieel gezien. En daarom zeg ik op 21 maart, weet waarop u stemt. U stemt voor het behoud van de schepping, voor klimaat, duurzaamheid en een betere wereld, ook voor generaties na ons. Dank u wel. Beste kijkers, een onderwerp wat heel belangrijk is. Helaas, geld is het slijk der aarde, maar we moeten het er af en toe toch over hebben. Wat heel belangrijk is, zijn dus de financiën. Als het gaat over gemeentelijke financiën, dan zijn we van mening dat we daar heel degelijk mee om moeten gaan. Degelijk omgaan met gemeenschapsgeld. En we moeten ook zorgen dat we onze lokale lasten zo laag mogelijk houden. Als het gaat om inflatie, dan is dat misschien niet onlogisch, maar daar waar mogelijk moeten we ze zelfs kunnen verlagen. Zoals ook dit jaar de OZB wat naar beneden gaat. Aandacht ook voor de inwoners met een smalle beurs, want zeker in de huidige tijd is het voor heel veel mensen niet altijd even makkelijk om rond te komen. En dat vinden we belangrijk dat ook de gemeente daar voldoende aandacht voor heeft. En zeker als er bezuinigd moet worden, dan kijken we niet eerst naar onze inwoners, maar kijken we eerst naar onze eigen organisatie, wat we ook de afgelopen jaren hebben gedaan. Ik zou zeggen, op 21 maart gaat u alstublieft stemmen. Het is ontzettend belangrijk dat uw stem gehoord wordt. En wat wij nog leuker zouden vinden, is als u zou stemmen op de ChristenUnie. Dank u wel. Dag.